Hallo, welkom bij een nieuwe videoles van Forberta en dit is de tweede mogelijke uitwerking op opgave 17 van het HAVO-eindexamen 2011 tweede tijdvak. En hierbij ga ik hem proberen iets anders uit te leggen, namelijk stel ik heb een batterij en die batterij die ga ik me even voorstellen als aan de ene kant een hele hoop negatieve deeltjes. En aan de andere kant van de batterij heb ik een hele hoop positieve deeltjes. Klopt voor geen meter, ik weet het, maar batterij zitten nu negatieve en positieve deeltjes in. En negatieve deeltjes en de positieve deeltjes stoten elkaar. In ieder geval negatief en negatief stoot af. Dus als ik hier een draad aan maak, dan zullen die negatieve deeltjes die ik hier heb, zullen heel graag deze draad ingaan. Om zoveel mogelijk te verspreiden. En tegelijkertijd zullen die positieve deeltjes die ik hier heb, zullen als ik hier een draad op aansluit, ook, omdat ze positief zijn, door alle andere positieve deeltjes worden ze weggeduwd. Oh. En als dit wordt weggeduwd, en ik ga even zeggen dat ik hier heel veel deeltjes heb. Maar die heel veel deeltjes, die staan op aan deze kant een spanningsverschil van min 2 kilovolt en aan deze kant op plus 2 kilovolt. Dan krijg je wel dat die deeltjes zichzelf blijven afstoten en omdat ik heel veel deeltjes heb, zal dit wegduwen pas ophouden als ik hier ook plus 2 kilovolt gecreëerd heb. Of als ik aan deze kant min 2 kilovolt heb. Want als ik hier min 2 heb en ik heb hier min 2. Dan zullen de deeltjes vanaf hier geen enkele reden meer hebben om daar naartoe te gaan. Want daar zijn net zoveel deeltjes. Als ik hier die plusdeeltjes heb, plus 2. En ik heb hier ook plus 2. Dan heb je ook geen reden meer dat ze gaan verplaatsen. Dus als ik oorspronkelijk alleen op de batterij totaal 4 kilovolt aan spanningsverschil had. En ik ga hier draden op aansluiten. En ik ga hier misschien nog eens een weerstandje tussendoor aansluiten. Waardoor deze draad na de weerstand, dan kunnen die deeltjes met moeite door de weerstand heen. Maar na verloop van tijd zal ook na de weerstand weer min 2 kilovolt aan spanning zijn. Want die deeltjes worden wel door die weerstand geduwd, maar het gaat dan wat moeilijk. Maar ja, zolang hier een lagere spanning is dan daar, worden die deeltjes, of met min een hogere spanning, je begrijpt het, worden die deeltjes er nog steeds doorheen geduwd totdat ze allemaal verdeeld zijn. En ja, zolang het maar verdeeld is, is het beter. Maar dat betekent dus, 4 kilovolt hier is uiteindelijk ook 4 kilovolt verschil tussen de uiteindes. En ik hoop dat hij op deze manier wat duidelijker is dan in mijn andere uitleg. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Dan ga ik nu wel echt verder met opgave 18, namelijk. Echt mooi.